Het was vandaag best wel vreemd. Ik wilde alleen nog... Ik weet het ook niet. Ik wou alleen nog zeggen... Succes. Ja, ja, spijt me, spijt me, spijt me. Geen knuffels. Moet ik onthouden. Raps, ik wil alleen... Het is nu tijd voor de brute afvalronde zonder grenzen. Onthoud, mensen. Zet iemand één voet buiten de cirkel, dan ligt hij eruit. De laatste die nog staat, is onze kampioen. Ik wil alleen zeggen... Zijn jullie er klaar voor? Want het gaat er zo heet aan toe. Klaar voor de start. Vechten! Volgens mij lig je er zo meteen uit. Is dat alles wat jullie kunnen? Ja! Jullie kunnen niet winnen van het wrak. Even hangen. Zo, dat scheelde niks. Tja, alleen wij zijn nog over. Is dat alles? Jas, wat heb je opeens? Een vriendin zou niet zo onnozel zijn, Rapunzel. Jij hebt echt geen idee wat deze wedstrijd voor mij betekent. Jij hoeft als prinses nooit iets te bewijzen. Voor jou is dit gewoon een leuke besteding van je zaterdag. Maar voor mij was het de kans om te laten zien dat ik veel meer ben dan alleen jouw hofdame. En net toen ik een heel klein beetje respect dacht te krijgen... Laat ook maar. Respect? Cassandra, ik respecteer jou meer dan jij je kunt voorstellen, want ik kijk tegen je op. Waarom dacht je anders dat ik hier aan meedeed? Jij bent mijn vriendin en als jouw vriendin... had ik moeten beseffen hoe belangrijk dit voor je was. Ik heb er zoveel spijt van. Gefeliciteerd. Dit was echt nooit de bedoeling, Cas. Ik wilde gewoon een wedstrijdje met je. Maakt niet uit. Ik had moeten weten hoe belangrijk dit voor jou was. Ik geloof niet dat ik deze verdiend heb. Geen knuffel?